Bonjour. Comment ça va? Ça va très bien et vous? Merci pour nous inviter. C'est toute l'équipe belge. Voilà. Bienvenue au domaine Coap. Très heureux de vous recevoir. Ik vind dat niet echt iets typisch van de streek, want achter iedere hoek kunt je zomaar vrij een wijnkasteel gaan bezoeken. Er zijn hier honderden, duizenden in Frankrijk. Ja. Maar goed, ja, we zien het wel wat wordt. Hè. Ja. Hopelijk is het interessant. Zij levert aan de beste restaurants overal ter wereld. Dus je staat op de ranglijst van de 100 beste wijnen ter wereld. Dat is al de hoge top van de exclusieve wijn. Dat ga je niet meer zomaar als mens gewoon gaan kopen. Dat is de dure wijn. Dat is exclusief. Vous rentrez dans le chai de vinification et tout à fait au fond sont les pressoirs où le jus coule tout doucement. Vooral Martien lijkt de uitleg van de gids wel te appreciëren. Ik heb een grote passie voor wijn, omdat ik dus ook wijnles geef in België. En het is altijd interessant om nieuwe wijngoeden te leren kennen en hoe de mensen werken. En dat kan ik dan ook overbrengen aan de mensen. Et puis il va commencer à fermenter et c'est là qu'il va élaborer tous ces arômes. Maar Mark blijft qua uitleg een beetje op zijn honger zitten. Hij heeft eigenlijk maar een summiere uitleg gegeven van hoe de wijn geproduceerd wordt. We hebben al bij wijnboeren al een meer completere uitleg gehad daarover. Ja.